stap, halve draai. En een shuffle met de hak. Shuffle en een hak. Moet eerst shuffle, Caroline. Dus je doet stap, draai. En je doet 1 en 2. En nu doe je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Over, zij, stap, draai, en weer een shuffle en een hak. Dus nog een keer, het is maar 1 muur, dus al die andere laatste muur daar weer. Rok, stap, poster, stap, rok, stap, poster, stap. Linker shuffle, rechter shuffle, stap, draai, shuffle en een hak. Dus 1 en 2. En nu doe je hak en hak en hak, zij. Hak en hak en hak, zij. Over, zij, stap, draai, shuffle en een hak. Dus je moet uit je shuffle doen, is dat 1 en 2. Maar in plaats van naar beneden te zetten, dus 1 en 2. Zie je dat zo? Naar links. Het is zo van dat je maar zo zegt, je gewicht blijft op rechts staan. Het is weer met een been en vertrek, je begint naar links. Nog een keer? Dus rok, step, ja. Rok, step, poster, step. Rok, step, poster, step. Linker shuffle. 1, 2, 3 en 4. Pivot, stap, draai, 1 en 8. 1 en 2 en 3, 4, 5 en 6 en 7, 8. Over, zij, draai, shuffle en een hak. Het zijn 2 blitsen nog gewoon. Dus nu begin je door die, wat blijft? Dragen, wat dan weer even rap. Dus, ja, maar dat is niet zo rap, nee. Dus die 2 blitsen zijn dan ook zeggen, nu is dat gewoon een stap, draai, stap, draai. Hij begint alweer met rok, stap. Dus als je eruit ziet, hij staat hier met je hand, kan je gewicht op rechts zien. Probeer maar, je moet niet verspringen om een deel. Je moet weer, het is maar een deel en moet beginnen, met links en moet beginnen.